In 12 Points Goes To beoordelen Vincent, Sebastiaan, Vera en Daniel alle nummers van het Songfestival. Ik weet niet waar Australië deze clown vandaan heeft gehaald, maar uit welk circus, maar ik vind het niks. Nee, ik vind het zelfs een beetje eng, een beetje cringe. Echt verbazingwekkend slecht dit jaar. Het is heel slecht. En normaal gesproken sturen ze wel een nummer wat wel echt potentie heeft. Ja. Qua zang op een gegeven moment wordt het zo chaotisch en ook op het podium en zo. En volgens mij kan die zangeres het zelf ook niet meer bijhouden. Het is niet fijn om naar te luisteren. Ze is gewoon zo druk, ze moet gewoon een trein halen lijkt me wel. Ja. Als ze echt afraffelt. Dit is echt niveautje Oostbloklanden. Ja. Nee, maar echt waar. En het is misschien helemaal niet zo heel slecht. Maar het is gewoon dat je denkt van Australië, kom op. Jullie hebben het afgelopen jaar laten zien dat jullie echt iets goeds kunnen. Ja, ik denk wel dat het... Het genereert natuurlijk aandacht. Als je als een stokje op het podium gaat staan. Je hebt wel de aandacht. Ik geef 5 punten voor Australië. Nou, dat vind ik nog best netjes. Ja. Voor mij 3. Nee, ik vind het echt niet goed. Nou, ik ben niet geheel... negatief, maar ik geef toch 2 punten. Nou, dat is redelijk negatief. Ik geef het... ik ben ook niet positief, maar ik geef het 5 punten. Gewoon omdat het wel wat heeft, maar ja, ik lig er toch nog nachten wakker van. Ik moet zeggen, ik vind de melodie wel heel sterk. Alleen de stem van haar valt vies tegen. Ja, prachtige stem. Maar ik vind het nummer niet bijzonder genoeg. Nou, ik ben wel echt onder de indruk. Het is natuurlijk ten eerste een prachtige vrouw. Ja, laat nee, ik dat vooropstellen. Ze zingt ook gewoon goed. Een mooie stem, mooi liedje. Ja, dat zei ik ook. Ik denk dat alleen nog... Het heeft nog niet alles of zo. Maar ik denk dat het nog wel een beetje kan veranderen. Weet je, ze gaat nu nog een heel traject in. Ze heeft nu een voorronde gewonnen. Ze gaat zich nu voorbereiden. Ja. Misschien dat alles straks ineens samenvalt. Want alle elementen zijn er denk ik op zich wel. Alleen denk ik dat het nog niet echt een mooi geheel is of zo. Nee, ik vind het nummer... Ik denk niet dat ze het met dit nummer gaat redden. Het probleem is een beetje dat ze heeft een hele mooie stem, maar in dit nummer komt dat niet op alle plekken naar voren. Nee. En het is gewoon heel saai. Het is gewoon echt heel saai. Ik denk echt dat dit hoog gaat eindigen. Ja, en ik denk het niet. Ik denk echt wel top 10. Ik ga het ook niet heel veel punten geven eigenlijk, maar wel, ik vind wel dat ze een mooie stem heeft en dat verdient wel een 4. Maar het nummer zelf krijgt niks. Dus maar wel een 4. Ja. Nou, voor mij krijg ik 2 punten. Ja, ik geef het 6 punten, maar jij geeft het hoger, verwacht ik. Voor mij gaan ze 8 punten. 8 punten? Nee, ik ben echt wel enthousiast. You are the best in me. You're making it all complete. You are. Nou, er is heel veel gedoe geweest om zijn uiterlijk. Iedereen was helemaal fan van hoe hij eruit zag. En ben jij fan? Hij ziet er wel goed uit. Qua looks heeft hij wel 10 punten verdiend. Okay. Maar qua liedje en qua nummer heeft hij wel wat minder gescoord. Okay, nee, ik vind het wel een heel mooi nummer. Maar het duurt 3 minuten. En na 2 minuten heb ik het wel gehad. Frankrijk stelt echt teleur dit jaar. Ja. Ik vind het teleurstellend. Het is ten eerste natuurlijk dat hij al Engels zingt in het refrein is jammer. Ja, dat maakt mij dus echt totaal niet uit om te zingen in welke taal je wil zingen. Dus denk ik altijd. Wat ik vooral jammer vind is dat... het gewoon echt een heel saai, cliché nummer is. Wat dan ook nog eens opgenomen is voor de Eiffeltoren. Nou, er is natuurlijk gedoe in Frankrijk geweest om het liedje zelf. Het is in Engels en het zou in Frans moeten zijn. Ja. Wat vind je ervan? Ik vind het van oudsher is natuurlijk zo dat elk land in zijn eigen taal zingt. Maar ik vind wel dat we met de tijd mee moeten gaan. En iedereen kan inmiddels Engels. Tenminste, daar ga ik vanuit. Ik geef Frankrijk voor dit jaar een 1. Niet. Ja. Ik geef ze echt heel laag. Maar dit was... dit is echt het eerste nummer dat ik hoorde van het Songfestival van dit jaar. En ik was direct teleurgesteld. Gewoon direct. Nou, voor de looks zou ik hem wel 12 punten willen geven. Maar het gaat om het nummer, niet om zijn looks. Dus dan, als ik het nummer moet beoordelen, geef ik hem 6 punten. Ja, nee, ik zit wat minder kwijlend voor de buis. Ik vind het een heel mooi nummer. Het duurt iets te lang, maar ik geef het 7 punten. Voor mij 5 punten. Ik vind het verder echt wel een mooi liedje. Het is gewoon, het is op zich wel oké. Okay. Het is niet slecht, het is niet heel goed. 5 punten. Een moeilijk nummer vind ik dit. Ja, ik vind het... ook voor de zangeres lijkt het een moeilijk nummer. Ja, maar het is ook gewoon een beetje saai. Het verrast niet of zo.
Ik had een beetje een Skyfall gevoel van Adele. Echt ja, een James Bond-achtig nummer. Erg. When the sky falls. Vooral op het moment dat ze dan weer naar beneden gaat. Dan heeft ze zomaar een stukje dat ze één woord zegt. Lager dan alle andere dingen. Dus dat is gewoon it's Skyfall. Dus dat is... Dat zou prima een nummer kunnen zijn voor James Bond, denk zeker. Ik. Zeker. Je mag niet een liedje stelen en dan op het songfest doen. Het liedje op het, wat nee. je, waar je mee naar het songfest gaat, moet ook wel echt uniek zijn. Maar inspiratie opdoen van liedjes, zo omschrijven artiesten gejat werk meestal. Ja. Ja, dat mag natuurlijk wel. Ik word af en toe een beetje moe van. Maar, ja, maar het werkt ook weer wel, omdat je wel inderdaad gelijk die associaties hebt. En het is eigenlijk niet mogelijk om iets nieuws te maken. Nee, deze Poolse opvoering van Skyfall geef ik 6 punten. Ja, voor mij nog iets lager, voor mij 4. Nee, dit, het verrast gewoon niet. En ja, echt Skyfall zou ik, nou ja, je klinkt wel een beetje, maar het is ook wel gewoon een nieuw nummer. Ja. Maar alsnog, het verrast niet, het maakt geen indruk. 4 punten. Ik vond het toch al een bijzonder nummer. Ik geef het 6 punten. Ja, ik ga er voordeel van de twijfel geven. Als ze dit weet te brengen op de dag zelf, dan gun ik er wel 7 punten. Dit waren weer 4 nummers. Wil jij de tussenstand zien? Ga dan nu naar onze website.